Point control of race start werd begin jaren 80, tussen de jaren 80 en 90, ontdekt tijdens de Formule 1. Ze kwamen er eigenlijk achter dat de versnellingsbak, de koppeling, maar ook de motor eigenlijk onnodig veel schade leed tijdens de start. En toen bedachten ze een soort softwareprogramma waarna de coureurs alleen nog maar de rem in hoefden te houden en het gaspedaal hoefden te bedienen tijdens de start. Op dit moment is het verboden tijdens de Formule 1 om dat soort systemen te gebruiken. Maar we merken wel dat het steeds meer een normaliteit wordt in de autobranche. Performance modellen zoals deze hebben het, maar ook normale modellen bij Mercedes. Bijvoorbeeld de A-klasse, de CLA, de GLA en eigenlijk alles op onderstel van de A-klasse. Ik wil het graag jullie demonstreren en daarvoor gebruik ik de A45 AMG. Bij elk model van Mercedes werkt het iets anders, maar ik zal het even laten zien in dit model. Oké, launch control of restart zoals bij Mercedes-Benz bij een A45 AMG. Het is noodzakelijk dat je stil gaat staan, dat je de linkervoet hard op de rem zet, zodat de hold in beeld komt te staan. Op dat moment kun je de AMG Dynamic Select Switch van comfort naar sport, sport plus of race zetten. Op dat moment kun je de twee pedals naar je toe halen en kun je bevestigen met up. Op dat moment kun je het gaspedaal vol induwen. Kun je loslaten met de linkervoet, zodat je op de meest snelle manier wordt gelanceerd.